Voor Ik ben benijd zie ik het dus panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Savotendales giet Lidwien weer vol enthousiasme op een paard. En Marit en Lisanne krijgen het help van schruwer en jonger Karst Berkenbos. Hoi! Wij zijn jullie in orde bekeken. Wat geven jullie dan, Lisanne? We gaan jullie het geocachen. Nou, het werkt zo. We hebben coördinaten gekregen. Dus coördinaten van de site al hebben. En maar die coördinaten, daar moeten we naar daar. En dat kan ik zien aan de hand van een app. En daar leidt blijkbaar iets. En ja, ik weet nog net precies wat er leidt, maar dat zullen we straks wel zien. Ja. Dit is volgens mij deze kant. Is die kant zien? Dan denk je zo. Oké. Het lijkt wel op PS'kie ook. Ja. Ik weet vroeger ik al slecht in P zijn, zie je. Dus ik weet niet ik vind echt vet goed. Ik nou de persoon in om dit te doen. Ben ik nou zo blind of is dit nou... Dat doe maar eens hem wel pakken. Oh, dat is van alles zien. Nou, ik zie hem het vinden. En nou ben ik benijd of je hem snapt wat hiermee moet gebeuren. Nee. Nee, hè? Nee. Nou, zal ik hem dat eens even uitleggen? Okay. Dan lopen we even naar het kanon. Ja? Okay. Het kanon is vinden op de Bekhofschans. Dat is een van de 15 schansen die toebehoren aan de Friese waterlinie. En we hebben 15 van die caches hebben we verstopt. Nou, en in elke cache daar staat informatie over de Friese waterlinie. Okay. Want weet je wel wat de Friese waterlinie is? Nee. Nee, hè? Nou, dan lopen we even naar dat bord door en dan kan ik het je heel goed uitleggen. Als je goed kijkt, dan hebben we hier de Jonger. Wij zeggen in de stelling waarom de Kunder. En hier hebben we de Lende. Nou, en deze beide riviertjes, die hebben in 1672 en 1673 hebben die een grote rol gespeeld bij de Friese waterlinie. En de bedoeling was dat door die grote waterpartijen, dat de vijand, in dit geval de bisschop van Münster, niet zomaar naar Friesland optrekken kon. Okay. Voor het vinden van de coördinaten hebt u het informatiebord nodig. Vul de twee cijfers van dit jaartal in op N1 en O3. Nou. 2003. Wat is de tweede cijfer? 0. Een 0. Nou, dan ga je nou naar de volgende. Het eerste cijfer, het tweede cijfer. Dus allebei 2, 2. Ja, klopt helemaal. Nee. Klopt helemaal. Als u dit gevonden hebt, gaat u 6 meter naar het noorden. Van de ene paal naar de andere. Oh, hier. Oh, daar. Oké. Is dit ding goed horen? Ja. Oh. Het verhaal wat hierop staat, dat had hier ook plakvinden. Oké. In 1673. En als je zo alle 15 schansen bij Langswest bent, dan heb je dus een compleet beeld van wat de Friese waterlinie dus inhouden heeft. Dat toen al hier is gebeurd. En dan ben je dus aardig op de hoogte van de geschiedenis in die tijd. Nou, dan stond ze hier met een geweer en dan kon ze schieten. En dat hebben ze van alle kanten en zodoende konden ze de boel goed verdedigen. Maar ja, met 15 man, dat was natuurlijk geen begin dan. Nemen we ze in Leeuwarden nog kwalijk trouwens. Dat zo'n stoel met 15 man hier afscheept hebben. Met zo'n klein skaasje. En nu ga je hem naar de Blesbroggeskaas. En dan moet je hem het helemaal zelf doen. Op het informatiebord staat een verhaal over Bommenberend. U neemt het eerste jaartal dat u in het verhaal over Bommenberend tegenkomt. En u telt de 4 cijfers bij elkaar op. Dus 1 plus 6 is 7, plus 6 is 13. 1630 kwamen we bij Brom in Münster. En in 1650 werden we de bisschop. Dus maar dit getal je van A, dus dat is 20. Ja. Oh. Nou, we hebben coördinaten. Ik heb het gevoel dat we heel langs moeten. Ik denk het ook. Wow. Dit is Njoontje. Het is nou even ziekje. Kijk, alsof we peer zijn aan het ziekje midden. Alleen het is wat koud. We binnen bijna.
Yes! Dan hebben we een kaart. Oh, net foto aan je weet niet. Nou, dat gaat dus door dit maar. Kijk. Blessenbrugschans. Het is moeilijk, hè? Echt Ja, maar het is precies de wist net wees leidt. Nee, het is echt wel ziek en die coördinaten, ja, daar heb ik nog nooit mee werken. Nee. En het is echt een hele naaie ervaring. Zo is het wel dan? Eerlijk zijn net. Je moet er wel geïnteresseerd in wezen. Het is wel een stukje geschiedenis. Ik denk dat voor gezin en voor groepen wel heel leuk is. Ik schiet naar het theater te gaan. Ik weet absoluut net wat ik me erbij voorstellen moet. Maar dat is wel weer. Ik ben benieuwd. Nou, het is een kroeg, het is een theater. Hallo, Lidwien. Gerrit. Gerrit. Hoi. Lidwien. Anke. Dag Anke. Hoi. Waar ben ik hier te lonen komen? Ja, dat best eigenlijk van mij die te lonen gaan bij Kroegtheater. Dat steek je het krediet, dit is het vierde steek. We hebben 10 hier op rij met uw steken. Heb je hem dit zelf skreun? Nee, dit stuk is skreund door Gerrit Bredler. En het kan altijd spelen worden rond de bar. Dus we hebben geen toneel nodig. Het zijn als het ware mensen die in een kroeg komen. En de dorpsmeesken. En die doen hun verhaal in de kroeg. En er is natuurlijk altijd iemand die staat achter de bar. En die jet het aan. En al die personages die wij spelen... die hebben al een rol die het iets te krijgen heeft met de maatschappelijke ontwikkelingen van dit moment. Ja, dus het is heel actueel. Ik wie D ongelukkig. Ik had je langer in Friesland en Fien en toen ben ik naar Kiev gegaan in Oekraïne. Oh. Ja, daar heb ik op een barricaden staan democratiseren. Maar ach, dat zijn alweer zulke complexe sentimenten. En toen ben ik naar Damascus gegaan en Nineveh. Hey, en wat had al dat reizen in die bracht? Bevestiging van wat ik einst en jipst altijd al dacht. Verbeter de vraat. Maar begin bij die zelfs en de vraat om die zelfs heen. Want leeuw mij, Famke, het is moeilijker die zelfs als een hele stad oorwinnen. Dus wij maken altijd heel maatschappij kritische theaterstukken. Dat is net zo Friesk. Wij horen hier meer van de wat kolderieke stukken en de relationele drama's. En wij gaan een hele hoge genre. En het publiek docht eens mij, want dat ben ik de mensen die in het café zitten. Ik rij trouwens op een flesje in de Bijlmer, maar ik ben van oorsprong wel een Fries, want ik ga mijn tuinlijn in het bijzonder, want ik weet alles van uw nationale vogel, meneer. En dat is... Ik weet alles van uw nationale vogel, meneer. En dat is... Ik weet het niet, zo heb ik nog nooit de vogel naar me jet. De skrier, meneer. De skrier en de lipje, dan proef ik Friesland, dat is cultuur, het aardeleer. Skrier op een hikker op. Grito. Gerrit het schreeuwt en pakt er meestal wat een grote filosofische lijn. En dat is als het ware de kapstok waar al je dingen ondervallen en onhing je kennen. Ja. En dat is elke keer weer afhankelijk per productie van de periode waarin dat we leven. Nou, als je meestens dan ben ik met 12 en de 4 weken zomer. Ja. En is alles wel wat zwart en zwier. En onberaf, of ik ben dus weer heel druk, manisch. Ga ik wel redelijk in de hooi, hè, met de medicatie. Eens goed wel wat minder. Maar zo die Edith Schippers, ja, die zocht de GGZ, die zocht zoals hinder. Ja, want speciaal voor het dingen wat goed zichtbaar is. Een soort begrip voor. Consideratie, bekommernis, maar geestelijk mankement. Nee, dat wordt aan de boetekant vaak net voor het herkend. Nee, maar ik zit altijd voort bij oor. Ja, Wat is het idee om dit te doen? En net in het gewone theater, als een Liedse theaterkus. Waarom? Nou ja, dat had ik heel sterk te krijgen, maar wat is financieel helder? Toen wij het zien in Lien begonnen, dan probeer je eigenlijk zonder subsidie iets op te zetten.
En wij hoeven geen theater te hieren. En er zit een goede berekening onder, zodat het voor de locatiehouder en voor u onttrekkelijk is. Wil je dat we daar beginnen? Ja. Op een gele katholieke ruin. Ja. Met Gelders bloed. Net al te breed, net al te vroeg. Het siddeljaar wie jong, net warm, maar ik net koud. En ik liep mijn witje in die vraat. En ik kom heel goed alleen werden. Een hele leuke voorstelling, Sjoen. Echt weer. Het is actueel, het is en toch hier in Friesland, hier in het Fries. Het is echt iets om heen te gaan.